En hallo iedereen, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video van mij. Mijn naam is Wesley en zoals altijd heet ik jullie van harte welkom. In deze webserie genaamd Rate The Song ga ik altijd praten over liedjes die heel erg populair zijn, heel vaak op de radio gedraaid worden of te zien zijn op muziekcenter X-Site. Voordat ik ga beginnen met de video, alvast hele fijne Valentijnsdag. En uh, op het moment dat ik dit film, is het Valentijnsdag dus. Mijn excuses voor deze laatste video. En uh, ik had gewoon wat andere dingen aan mijn hoofd. Ik wou eigenlijk een review doen op het liedje Driver's License van Olivia Rodrigo. En dat is dit liedje dus. And I know we perfect, but I've never felt maar uiteindelijk blijkt ook een soort van drama erachter tussen te zitten. Een soort van achtergrondverhaaltje. Er is nog een ander nummer genaamd Skin van Sabrina Carpenter. Die als een reactie duidt op het eerder genoemde nummer. En dat is dus dit liedje die ik bedoel. You can try to get Ik ga dus in plaats van dat ik één liedje ga beoordelen ga ik ze allebei beoordelen op het gebied van originaliteit, songwriting, de samenstelling van de zang en de muziek en natuurlijk de replay value. Maar wie heeft nou het beste liedje? Olivier Rodrigo of Sabrina Carpenter? Het is nu tijd om in deze video het allemaal uit te vechten in een battle. Voordat ik ga beginnen met het afwegen van originaliteit, songwriting, de zangoptredens, de productie en de replay value hier is even wat algemene informatie. Driver's License is een nummer 1 hit en debuutnummer van Amerikaanse zangeres en Disney Channel actrice Olivia Rodrigo. Waarbij de zangeres te maken heeft met liefde en En zingt ze waarschijnlijk over de relatie die zij heeft gehad met Amerikaanse acteur Joshua Bassett. Waarvan zij ook nog eens rijles van heeft gehad en terugkijkt naar die tijd. Skin, daarentegen, is een liedje van de Amerikaanse zangeres en Disney Channel actrice Sabrina Carpenter, die dient als een soort reactie naar Olivia Rodrigo's megadebuuthit hit Driver's License en naar de haat die zij van diens fans gekregen heeft in verband met het feit dat Sabrina op dit moment verkering heeft met Olivia's ex-vriend Joshua Bassett en laat de zangeres weten zich niks van aan te trekken van wat de fans van Olivia van haar vinden. Driver's license klinkt mooi, maar het is naar mijn mening verre van origineel. Het voelt voor mij aan als alweer een sloom nummer die bijna in de buurt komt van Dorsney Adel, Sam Smith of Lana Del Rey liedje, die op een emotionele wijze probeert te raken, waarvan je bijna in slaap valt of dat het bijna avond als achtergrondgeluid. Ook voelt het qua thema nogal aan als een soort Taylor Swift liedje die het dan weer heeft over Dean's ex, wat ook zeker weten niet de eerste keer is dat zoiets gebeurt in de hele muziekindustrie. Skin van Sabrina Carpenter probeert als een krachtige, ballet-achtige nummer over te komen, maar helaas voelt het eindresultaat als slappe hap aan, die ook nog eens niks spannends weet te bieden. En hoewel dit nummer wat op is dan Driver's License, het wist ook weinig indruk op mij te maken. Als ik naar originaliteit moet kijken, Driver's License van Olivia Rodrigo scoort daarbij een punt. Aan de songwriting kun je zien dat Olivia in een emotionele dip zit. Aangezien dit nummer ook gericht is naar haar ex-vriend Joshua Bassett. Waarbij zij ook nog eens een verwijzing maakt naar zijn huidige vriendin Sabrina Carpenter als dat ene blonde meisje dat wat ouder is en haar ook onzeker maakt. Wel kan ik me voorstellen dat het verlangen naar een ex herkenbaar kan zijn voor sommigen. Maar dan nog ben ik niet geïnteresseerd in het liefdesleven van beroemdheden. En laat het me koud wat met wie ze iets hebben gehad en met wie ze het gedaan hebben. Sabrina probeert toch op zo'n vriendelijke mogelijke wijze naar de verwijzing van Driver's License om te gaan. Door te zeggen dat Olivia en zij mogelijk vriendinnen geweest zouden kunnen zijn. Als het liedje van Olivia nooit geschreven zou zijn. Maar tegelijkertijd komt ze als een bitch over. Door op te scheppen dat Joshua Bassett maar al te graag seks met haar heeft. En vertelt zij dat zij zich niks aantrekt van wat de fans van Olivia over haar te zeggen hebben. Ja, dit is eigenlijk gewoon zout strooien op andermans wond uiteindelijk. En ja, wat ik al een dick move om het zo maar te zeggen. Haar reactie voelt zwak aan en de songwriting laat de wensen over van hoe herhalend het refrein van Skin is. Het zou gewoon beter geweest zijn als Sabrina dit liedje nooit geschreven heeft en gewoon dingen ging uitpraten met Olivia. Op het gebied van songwriting, ja, puntje gaat naar Driver's License van Olivia Rodrigo. Olivia's zangoptreden is puur en je hoort in haar stem hoe emotioneel ze is door over haar ex-vriend te praten en dat zij nog gevoelens voor hem heeft. Wat ik zonder twijfel toegeef is dat de zangeres prachtig kan zingen. Het gezang van Sabrina Carpenter op skin daarentegen voelt heel erg lijst aan. En ik heb bijna het vermoeden dat zij autotune gebruik geeft. Wat haar optreden nogal kunstmatig laat overkomen. Dat is vooral te horen op de pre-refreinen en de refreinen. Maar er zijn ook momenten te horen dat je haar natuurlijke zangstijl met het oor op kan vangen. Helaas vind ik Sabrina niet zo'n geweldige zangeres tegenover Olivia. Aangezien de laatstgenoemde een mooie stem heeft om mee te zingen. En wat productie betreft... Even kijkend naar Driver's License. Op het nummer zijn verschillende dingen te horen van een piano, klappende handen, percussie, synthesizers en een basgitaar te horen. Wat het liedje op een mooie wijze opbouwt naar een mooie climax. En daar is producent Dan Negro verantwoordelijk voor die volgens genius.com die ook nog eens de eerder genoemde instrumenten heeft bespeeld en die ook nog eens zo samengesteld zijn. Wat opvalt is dat de percussie wat aan de kunstmatige kant zit. Wat zeker te horen is aan de zwakke Beats en ook voelt de compositie heel erg perfect aan, wat waarschijnlijk via een computerprogramma gedaan is. Als de percussie op natuurlijke wijze uitgevoerd zou zijn en tijdens de opnames een live band ingehuurd was, dan zou ik het liedje wat meer waarderen. Bij Skin is er een piano, synthesizers en een drummachine te horen en je kunt al horen dat het liedje gemakzuchtig aanvoelt op productieniveau. Het zal waarschijnlijk komen dat de zangeres op vlugge wijze wou reageren op Driver's License en daardoor leidt Skin op kwalitatief gebied en komt het liedje niet zo sterk over zoals de zangeres misschien in gedachten heeft. Om het kort te zeggen, het nummer is gejaagd en is een anticlimax van een reactie op een populair liedje van een andere zangeres. Dus op het gebied van samenstelling van zang en muziek krijgt Driver's License van... Olivier Rodrigo alweer een punt erbij. Driver's License is een mooi nummer, maar het wist geen hoge indruk of emotionele verbinding bij mij te maken. Hoewel ik het nummer een paar keer kan aanhoren, ik heb zo het gevoel dat de replay value na verloop van tijd zal gaan verlopen. Het is ook niet het soort nummer waar ik gauw naar terug zal komen, maar eerder als achtergrondgeluid zal ervaren. Die ook nog eens een beetje overgewaardeerd is naar mijn mening. Maar het is wel het soort achtergrondgeluid die ik niet zo erg vind om naar te luisteren. Als ik het toevallig op de radio hoor of als ik ergens in de bar ben of zo. Skin van Sabrina Carpenter is gewoon één en al saai en wist geen indruk op mij te maken. Al helemaal niet op lange termijn. En wanneer je het liedje beluisterd hebt, dan kan het zijn dat je het hele nummer vergeten bent. Kijk, ik vind driver's license een vrij saai nummer. Vrij saai bedoel ik dan. Hè? Niet heel saai, maar vrij saai. Maar skin is gewoon door en door vergeetbaar en niet de moeite waard om er aandacht aan te besteden. Ook heb ik daar geen interesse in deze driehoeksverhouding tussen Olivia, Joshua en Sabrina. Want er zijn belangrijke dingen in de wereld dan wat drama tussen zangeressen. Bijvoorbeeld het overleven van deze coronavirus pandemie bijvoorbeeld. Want is dat niet meer belangrijk ofzo? In ieder geval als het op replay value gaat. Zonder twijfel krijgt Drivers License van Olivia Rodrigo alweer een puntje erbij. Drivers License van Olivia Rodrigo krijgt erom van mij een 5,5. En skin van Sabrina Carpenter krijgt van mij een hele slechte 2,6. En daarbij is Driver's License van Olivia Rodrigo de winnaar van dit duel in deze video. Nou, dat dus mijn vergelijking tussen Driver's License van Olivia Rodrigo en Skin van Sabrina Carpenter. Nou, welk nummer is nou eigenlijk het beste liedje tussen de twee? Het liedje van Olivia Rodrigo of toch het liedje van Sabrina Carpenter? En waarom? Ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening. En misschien kan ik er zelf wat van opsteken. En nogmaals, mijn naam is Wesley. Je hoeft niet altijd met me eens te zijn. Maar ik kan dit alles leuk vinden wat jij wel leuk vindt. Tot ziens en tot de volgende keer.